Ik wil eerst even chillen wat Ilde mij hype maken hier. De handje onder de printer, hè? Maar die maar eens even chef. Is dit net cool? Ik zou zo even nog 14 te gaan. Sokken. Keutelsokken. Ben je er klaar voor, vrouwje? Zin om te zwemmen? Ja? Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben in mijn werkoutfit. Want ja jongens, het is Safir. Jelke en Fokke zullen dwaanden mij uw hal, uw nieuwe hal. Ik zet nog even een keer uitlezen, want het is altijd heel omslachtig. Dit is uw woudhuisje, het oude huisje. Dan komt hier de hal in. En dit giet er dus al hier aan. Dit is uw oude wc, uw oude douche. Dat giet er al hier aan. Daar komt een stuk verhaal. Er komt een mooie nieuwe vat door en al je ruiten, dus heel veel lucht in val. Dan komt hier in uw neethal, uw stedelijke hal. Nou, dat is juist wel mooi zilver. Prachtig mooi. Dat komt er ook uit en daar komen drie hele grote ruiten in. Dus hebben we aan lucht van beide kanten. En dan, met de hele vlier er nog uitbikt, komt er naar je vlieverwarming in, stroomt er naar je betonroer. Dus het is nog wel een klusje. Maar Jelke en Fokke die zullen dus dwalen mij de casino van hier en mij de vadoor en de ruiten daar. Het hout is er. Ik zal het verst even in groenverven zetten. En dan, zoals het nou staat, gaan ze sneun beginnen. Dus yes, vordering van de hal. Ik had er echt heel veel zin in. Jelke had echt het ijzer besteld voor de trap. Komt een nieuwe trap. Maar dat is een faseletter. We zijn weer nog eerste hal. Dan is dat echt clear. En de trap wordt de tweede ding, zeg maar. Dus ja, ik zal on het verven. Ik mag nog even naar de winkel om kwasten en rollers en schuurpapier en groenverf. Dus daar ga ik eerst even heen en dan zal ik bij Jelke in de loods druk om het groenverven. Nog die. Nou, hier kan staan op boetenconnection. Dit is natuurlijk een nieuwe oombouw. Daar is dus wat huis. Nou, en kist wel zien. Hier hebben we laatst hier net vol in. Dit komt er dus uit. Dat is het oude wc-ruutje, oude doucheruutje. Dus dit komt eruit. En dan komt hier dus nieuwe vadoor aan. Dus dat lijkt het aan wel heel mooi. Dan is het echt een beetje een soort van as, is maar. Dus ja. En ik zal dus om groen verven. Dan doe ik ze vooral ook een beetje in deze kleur. Nou, dan lijkt het al heel wat. En dan, dan is het in ieder geval in de groenverf. Ik tak om hier ook alles nog een keer schilderen. Ik heb vaak die dit al je schilderen. Maar alles nog een keer. Echt de ombouw, alles wat nou zwart of wit is, wordt er echt die zo'n kleur. Dus ja, het scheelt me al heel erg. Dus ik zeg, zie dat ik straks met groenverf kleuren vind ik. En dat is wel heel mooi. Ik ben bij de plaatselijke alles voor de boer en doe het zelf. Ik zal even zien op verf, kwasten, terpentine en al dat soort dingen. A few moments later. Het is slagen. Ik had de groenverf in een kleur. En rollertjes en tape en terpentine en kwasten. Dus het tijd om wat te doen. Planga's. Nou jongens, dit maakt dus al hier in de verf. We willen dus alle zien. Vak al hier al voor ons maken. En dan moet er ook nog een doorkomen. Die bestellen we ergens zoals. Dat is toch nog wel even een priegelklusje. Maar dit worden echt de casino. Dus nog ding. Ik zal eens even tarierings doen. Muziekje neer en gaan. Ik vind ja, ook altijd best wel heel relaxed en ja, echt leuk werk, zeg maar. Muziek, jongen, en dan gewoon lekker, ja, dom werk heb ik dan, maar gewoon lekker even nergens om te denken, heerlijk. Dus ik ga nog even nog zien. Maar wat muziek heb je dan? Eerst maar eens wat romte, meid. Ik verf eerst de vaste, dan schoot die wat op en dan ook heel dit zakken. Dan kijk ik mooi de achterkant aan. Mooi kleurken. Beetje verteën met terpentine. Wordt het wat makkelijker smaakbaar.
En droeg het sneller. Let's go. Nou, dat is hier. Nog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nog 14 te gaan. Maar zo. En dan doe ik mijn mannen draai ik zo hier even om en doe ik de onderkant nog even. Dit is in ieder geval al in. Het smaakt heerlijk bij, dus samen kleren. Op, nee, nummer 12. Later. Nou, maak je hem eens even zien, jongens. Nog heel wat dieren. Riens. Is het wat netjes? Hak het wat netjes dier? Ik zei ik niks. Nou, dan weet het wel. Ja, ik zet deze nog even aan. Die twee. En dan staak ik eerst maar even. Want ik moet eigenlijk nog naar zwemles met de band. Maar ik hou heel wat dieren, dus komt erop. Begin er. A few inches later. Nou jongens, ik ben heel in kaan. Deze 4 mag nog. Lukt nou net meer. Ik zet in hand even een skiermeidje en dan zal ik met Ildo en Famke naar zwemles. En dan misschien vanmiddag nog even of jullie nog even de lessen. En dan morgen de onderkantje nog even. Ik red het correct net op. Dus ja, terpentine en een zwemles. Ik zet de zwemtas even een kleermeidje. Maar ik wil eerst even chillen wat Ildo mij hike maken hier. De handje onder de printer, hè? Maar die maar eens even zien. Is dit net cool? Gewoon Ildo haar hangen. En de mouw. En ik zie de vingertjes. Cool man, hier is die maar uitpakken. Leuk. Even zien, wat moet al je mij in een zwemtas? Met een tas mee aan natuurlijk. Badpak doen we aan vast aan. Maar een lekker pakje erin. Die kan ze voor het aan. Handdoek mee. En skin ondergoed. En sokken. En keutelsokken. Keutelsokken? Eeuw. Maar wij wat lekkers maken? Koekje even drinken? Koekjes. En een beetje rijden. Een keutelwaaien. Oh, doe maar die keutel praat altijd. Harre barre. Laten we zien keutelwaaien. Oh. Nou, even de tas klaar ondergoed. Nee, dat is het pakje weer gewoon. Die is klaar. En dan zit ik hier nog even in. Leuk. Om te overen. Vind ik altijd wel makkelijk hoe ze er in het pakje maar uit. En dan kun je ze voor te zwemmen. Dus even omklaaien. A few moments later. Nou, maar je zei, shit, een mooi badpak het heel had. Dat is een rondje. Wauw. Maar deze moet er alleen nog in. Ik denk, het is boetenfris, joh. Brrr. Al in het pakje, joh. De zwanenprinses is dit, hè? Zwanenprinses. Ik ken allemaal op wie voetsteentje. Ja, dat is weer flamingo. Flamingo staan op je voet. Of dat zwanen dat echt. Ja, Ja? Oh, zwanenprinsessen dat het echt. toch? Ja, denk ik wel. Deze zwanenprinses wel. Ja. 1, 2. Ben je klaar voor? Badslippers aan. Die hebben een Famke. Ja? Let's go. Ja, hartstikke. Oh, steek. Vlachtante. Of hier. Oké. Ja, ik vlog. Ben je er klaar voor, vrouwje? Zin om te zwemmen? Ja. Ja? Nou, gauw draven. Denk op auto's. Gaan we naar binnen. Nou, ik ga mijn verfkleer maar aanhouden. Ik denk, dan kan ik eigenlijk thuis komen nog even een rondje verder. Ik denk dat ik ongeveer een uur bezig ben. Dan ga ik het ook kleren. En ik nou aanzien ooit die vrouwje te zwemmen. En dan kijk ik nog even dingetjes voor het werk. Even wat mail en ik ben een telefoontje plegen. Kijk dat mooi dan even aan. Dat ik maar weer kleren. Hebben we heel wat dingen, joh. Eerst even zwemmen, dat meid. Zoom ik weer door de koepel in de mat, door het rondje in de doeken. Ja, ik hoop dat ik best een goede keer. Ja, dat ging heel goed vorige keer, hè? Ja. Ja, man. Heel knap van je. Zo, vrouw, je bent te plak. Ik had zwet op het gebed, het is altijd zo warm. Maar ja, ik even in de auto en wat mailtjes doen, een telefoontje plegen. Nou, en die trek hier aan ik samen weer om. Dus ja, even streken die van mezelf. Even wat werkdingetjes. Dat draai je. Daar ben je. Ja, doe best nooit niet een 4, we gaan heel dus trein. Die bent hartstikke fjouwer, hè? Hoe weer zwemles? Wat vond je het leukste? Het Wat? pettenmes. De
De puntmuts? Ja. Hoe maakt dat? Laat me zien. Ja. Doe ik eens de puntmuts. Kies ik de puntmuts? Oh, dan heb je 2 puntmutsen. Nou, kom maar, puntmutsen. Zwemmen naar de auto, daar. Ho, dat stroekje. Denk om auto's. Ja, we zullen op naar huis. Zit ik nog even een uur even schilderen. Ik ga eigenlijk niet nog het wol. Maar ja, maar ik even kleden. Dus, Was toen een eindvlag van mijn meidje? Want tante is zo warrig. Kies toen dat ik kwam, maar zij zei, voest het nou? Voelst du nou een lijke vlag? Abonneer je zet de blauwtonken. Net als je dan een tablet aftellen. Want dan hier. Tjus vlag. Hey, hoi. Hey, hoi.